Het gaat om het zogenaamde dekkingsplan 2.0. Het houdt in dat alle kazernes in de provincie iepen blijven. Specialistisch inzet, liek als meerploegen worden oorsverdeeld en brandwachters krijgen betere training. Het betekent ook dat grotere korpsen die de 2 spuitauto's staan hebben, die bij een brand net bij de inzetten maaien. Als voorbeeld Jereveen. Bij een brand gaat de eerste auto de fort hinnen. Maar er opschaald worden, dan komt die van Tjalbert, wie er in de eigen kazerne investeert die er rapper wezen kan. Dit speelt ook in Dokkum en Drachten. Harde meisken, net de terug op de snelst mogelijke brandweerzorg. Plus het feit dat de gemeenterieversmeldingen gewoon heel nadrukkelijk zijn. Van wij hebben een plak van 44.000 inwoners. Mooi, zeer zware industrie. Mooi een groot ziekenhuis, mooi een AZC, mooi een aantal grote bijzondere doelgroepen. Er gebeurt gewoon nog alles wat. En waar echt de brandweer jammer genoeg heel vaak bij nodig is. In Borgemaster stemde de nieuwe verdeling Marga Waanders van Dongeradiel. Zwart bloed, dat correct in de prio 1 gebied, dus met de grootste risico's. Hoe het gaat met de kwaliteit van de paraatheid nou en het nieuwe systeem. En daar hebben we net de goede gegevens voor. En daarom zou ik zijn, laten we nog even wachten met het invoeren van dit systeem. Vanuit de veiligheidsregio is begrip van de kritiek, maar die is net nodig. De brandwachtzorg is garanderen. Wat wij nou juist dienen hebben met die dekkingsplan is een nee. Wij gaan maar alle Friese posten binnen wij paraat. En daarom denk ik dat die tweede tankauto's dat zij beredeneren, dat die gewoon net nodig is. Mijn uitstel wie daarom ook net. We doggen het net, maar laten we er nog even mee wachten. Maar dat bad net. Het nieuwe systeem wordt invierd en over een jaar wordt pensioen als het goed werkt. Ongerecht hoeven je net te worden, de brandwachtzorg bloot garanderen. Friesland is veiliger met het nieuwe dekkingsplan dan met het oude dekkingsplan. En dat heeft vooral te krijgen met het feit dat wij een aantal specialismen zodanig deel zetten dat de spreiding over Friesland en de dekking daarvan volle beter worden is.